Zeg Geert, de kant van Erik hebben we vorige keer al gehoord. Hoe zijn jullie eigenlijk bij elkaar gekomen? Wat is jouw versie van het verhaal? Nou, ik lever als spelers naar de horecagelegenheid. En dat was Erik ook eens daar toevallig. En zo kwam ik bij Erik terecht door Boer Zoekt Vrouw. En Erik had mij ook wel gezien, dus ik dacht, hey, wel leuk om samen iets te doen. Is dit over 1 nacht ijs gegaan, 1 nacht vorst in dit geval? Nee, ja, ik was wel vrij snel, vond ik het wel leuk dat Erik mij vroeg. Ja. Het is wel heel snel gegaan. Ja. Bram die belde mij. En die zegt, Erik, kun je eens voor me uitzoeken wanneer Boer Zoekt Vrouw begint? Nou, ik zeg, hoezo? Hij zegt, ik heb een leuk liedje. Een liedje Boer Betters. Ja, en via kom ik in contact met Geert. En toen zijn de belletjes bij mij gerinkelen. En ik denk, ja, als Geert wil figureren in de clip, dat zou natuurlijk helemaal mooi zijn. Maar het liedje gaat over Boer Zoekt Vrouw. En ja, het maalde bij me door en maalde bij me door. Ik denk, maar ik moet die Geert gewoon ook aan het zingen hebben. Dus ik naar Geert toe, ik zeg, Geert, kun je zingen? Hij zei, nee. Ik zeg, maar wil je wel zingen? Ja, dat lijkt me hartstikke leuk, zegt hij. Nou, en toen zijn we naar Zaandam geweest en ja, toen hebben we hem ingezongen. En ja, het is gewoon een hartstikke leuke plaat geworden. En vrolijk liedje, lachen. Het is een liedje met een knipoog. Het is een gimmick. Het is gewoon leuk. En ik zie aan Geert. Geert heeft er helemaal zin in. Ja, tuurlijk. Ja, ik was daar gelijk uit toen Erik mij vroeg. Ik zei, oké, dat doe ik. Ja, vond ik leuk. We zijn naar Zaandam geweest en ja, daar stond SBS Shownieuws, Party, Weekblad stonden op ons te wachten. En ja, inmiddels hebben we de eerste optredens nu. En dit is officieel de eerste, zeg maar, hier op de Radio NL en TV Oranje Zomertour in Rode. En ja, geweldig, lachen, leuk.